Club de Molenkreek op de Molenkreek in Schondijken. En wij hebben hier de afgelopen week al leuke activiteiten georganiseerd. Woensdag zijn we begonnen met ijshockeywedstrijdjes en sprintwedstrijdjes voor de kinderen. Vrijdag hebben we een hele leuke disco-schaats gehad. Heel druk bezocht. En vanmiddag doen we fluitketelcurling en hebben we al een versierde sleeënoptocht gehad. Het zijn eigenlijk eendjes die op het ijs kunnen nu. Want ze kunnen nu natuurlijk niet zwemmen hier. En jij dacht, dan maak ik gewoon eendjes voor op het ijs. Dat is een heel goed idee. En wie heeft jou helpen maken met die mooie slee dan? Mama. Mama heeft hem hol. Ja, hè? Was het veel werk, mama? Ja, bloed, zweet en traan. Ja. Misschien moet je een weekje bij komen. Maar het is gelukt. En het wordt beloond. Ja, hè? Ja. En dan krijgt mama ook wel een snoepje, Charlotte. Ja, hè? Ja? Ik krijg straks nog een snoepje. Ja, hè? Maar het is zo leuk om te doen. Dus. Ja. Ik heb deze gekregen. Waarom heb jij die gekregen? Want ik heb gewonnen met de sleewedstrijd. Met de sleewedstrijd. Wat heb je dan voor slee mee? Laat hem eens zien. Deze? Ja? Nee, maar dit is geen slee. Dat is een grasmaaier, volgens mij. Nee. Oh, en wie heeft die zo mooi gemaakt, Floris? Jij? Papa, Heeft papa die gemaakt? Wauw. kijk naar hier. Dat. Wat? Oh ja, die van mij die... Daar kan je dan in. Laat eens zien hoe het moet. Zo dus. Hartstikke gezellig, zo'n organisatie. En lekker bezig, lekker actief. En de koekensopie erbij, hartstikke leuk. Je ziet hoeveel mensen er op afkomen, dus helemaal top. We zijn lekker met sneeuw aan het wegdoen, dus ja hoor. Het begint nu alleen een beetje te dooien, dat is wel jammer. Maar Mag nog wel even doorvriezen van u. ja, nog wel. Ja, ik begin net een beetje aan te wennen, dus jammer dat het morgen voorbij is. Maar ja, als het kan moet je het doen, hè.